Wat de duivel is nou verkeerd? En dit nogal een splinternieuwe band. Ja, broeder Abel, ek dink die wiel is pap, of hoe dink jy? Natuurlijk is die ding pap, dominee. Ja, die verhekste ding glo maar moet regmaak. Ek vermoed so, broeder. Dominee, en sit toch asseblief in my paadjie in die kar. Net nou is die ding ook besneeuwd. Goed, broeder. Dominee, help ek hier asseblief. Die verplakste ding wil nie regkom nie. Wat een ongeluk gaan nou aan. Daar is een rooibok. Dat is onmogelijk. Kan die... Ja, vracht. Geef ik gooi het weer. Ek probeer my best, broeder. Ach, laat ek omskiet asseblief, broeder. Asseblief toch, broeder. Dis raak, dominee. Dis raak. Hey, wat maak julle daar? O, jette, dominee, laat ons, kom ons maak ons wegkom. Ja, nee, dominee. Hierdie wiel is natuurlijk ook nou in sy glorie. Dat was een beetje stamperig. En die domkrag is ook nou verloren, broeder Abel. Ja, in sy visie.
Ach, maar het is erg warm, broeder. En ik moet nog die hele endpad terug naar Boviaan terug. Ach, jongen. Maar dit is voor jou mooi nooit. Ja, nee, ik heb al gehoord dat zei Oubak hou van een jong blaadje. Het is mijn zusterskind, broeder Abel. Oh, echt. Zie. Zij leek toch zo bijna Wenda, hier die Elsa. Zij is onderwijzeres aan die Witburg Lareschool. Oh, ik zie die Witburgschool. Hallo Kobus Meska. Goedemiddag, liefste. Het is baie vriendelijk van jou om mij te komen ontmoeten. Is het dan een verrassing? Ja, Elsa, kom ons gaan ergens van ons gaan gesels. maar waarom zo ernstig? Wat het gebeurt, Kobus? Dat is een gewichtige zaak, Elsa. Ons moet liever alleen wees. Kom ons gaan naar die park, Elsa. Maar ik zou liever eerst andere kleren wil gaan aantrekken. Nou goed, dan ontmoet ik jou oor 'n halfuur bij de ingang van die park, hè? Goed. Ja, wij moeten in elkaar krijgen, Elsa. Wat ben je daarmee dan zo verkleed? Lijkt een beetje winderig vanmiddag, hè? Het lijkt amper op je wind vandaag. Zo. Ik voel hem bijna gemakkelijker in gewone kleren. Ik hou daarom baie van je uniform. Je lijkt voor mij zo mooi daarin. Kom eens gaan zitten hier, Elsa. Nou goed. Je hebt net zo geheimzinnig geklinkt, Kobus. Wat is die moeilijkheid? Elsa, jij weet hoeveel keer ons al hierover geseld het. En het brengt ons, of zal ik liever zeggen, mij niks verder nie. Wat bedoel jij? Jij is de onderwijzeres. Jij hebt de universiteitsopleiding gehad. En jij is een constabel in die politiemacht. Ach, Kobus, mijn skat, ik is al zo moeg voor daar die story. Ons is mekaar lief. Toch immers al wat telt. Of heb je mij niet meer lief? Elsa, ik heb jou lief. Baie lief. En dit is juist de reden waarom ik aanzoek gedaan heb om een verplaatsing. Nou, Ja. Als ik met jou trouw, schat, zal mensen praten. Jouw familie zal bezwaren maken. ach, Kobus. Je weet toch dat daar die dingen voor mij geen waarde hebben. Hoekom geloof jij mij niet? Kan jij niet zien dat ik liever bij jou wil wezen? Als bij die rijkste man in die wereld. Ik waardeer dit, Elsa, maar het helpt niet. Ik heb mijzelf gepeinigd, 's nachts wakker gelegd en mij probeer oortuigen dat het verkeerd is. Maar ik is nou vastbesloten dat ik recht ga doen. Wanneer gaan je weg? Vanavond. Waarheen? Nee, Elsa. Ons moet niet aan elkaar strijken. Ons moet elkaar nooit weer zien. Jij moet mij vergeten. Oh, Kobus. Goedemorgen, dominee. Goedemorgen, Hendrik. Hoe gaan de thuis? Goed, dank u, dominee. Dit is een paar brieven voor u. Dit ene is van Witburg, zeker van die zusterste. Ja, dit is van Elsa. Dit is nu 4 maanden geleden dat ik laatst van haar gehoord heb, Hendrik. Kort nadat Kobus Pietersen van Witburg weg is. Nou ja, tot ziens, dominee. Tot ziens, Hendrik. En zeg bij groeten thuis, hoor. Dank je voor die brieven, hè. Lieve oom. Dank u voor die brief van 4 maanden geleden. Kobus is weg. Ik zeg heel graag dat u dat oom. Wat is het nou hier? Ik zal bij graag voor een rukkie bij oom welkom kuier daar in die bosstad. Het is pure toeval dat je juist daar moet wonen. Mijn zenuwwees is bij op hol en ik heb werkelijk een vakantie nodig. Natuurlijk kan zij komen.
Dan kan zij zomaar aanstaande naweek samen rijden naar broeder Sarel op Lekkerlaagte. Alweer hier. Ja, je hoenderen zal niet meer komen. Eerst weg voor je achterdeur. Sana! Wat? Kom hier. Ga die hoender. Maak hem recht voor je pot. Ja, kom. Ja, ik wonder wat u Sarel nu weer Dweringdraad is ook zo lastig. Huh? Oh, in de macht. Dat is voor de draad. Wat? Mijn hele broek. Oh. En toen hoort wat me keer, joh. Vraag nog wat me keer, Karel. Kijk, collega's. Verdrank, verzijt, verstier, verplinter. Hoe lig je met je schietkansje onder die wokken? Wanneer gaan we? Dominee en zijn zusterskind komen na weer voor ons kuier. En je weet, dominee houdt van zijn wild bereiken, hè? Ik is weer terug binnen 5 minuten. Goed. Doers, daar in Bokken het moest hier in gehaardlopen, hè? Het ja. Maar hoe lijkt het voor mij ons als nou om Abel Potgieters te plagen? Oh, laat ik zien. Ja, nee, dat is die massale rand hier. Ze houden ons op Abelse plaats, Doers. Sst, man. Daar is die Bokken. Wacht je zadel, ik even mijn schoenen weg, man. Zie, kom. Zie. Ver. Maar nou mijn geweer, man. Goed.
is raak. Ja, man. Daar lê. Gatsman, is daar maar een mooi rooibok. Je weet, laat me zo terugdenken aan daardie tijd. Maar als we het schoonmaakt wordt, is jouw mes scherp. Ja, man, hij is scherp, ja. Maar kijk, je moet nou net niet die ding hier laten liggen, nie, hoor. Maar hou vast, hou ja, vast. Doe nou. Zo, ja. Kom, Dors. Afdra die bok. Nou goed. Kom. Hup. Dominee zal er aan blij wees oor hierdie lekker wildsbout. Hij is lekker vet, ja. Broeder Sarel. Het is lang laatst dat ik zo'n heerlijke wildbraad op tafel gezien heb. En ik hoop dat het zal lekker smaakt, dominee. Nou, zeker. Dominee, zal ons vanmiddag een kansje krijgen oor die geboorte gesteld. Bijna zal net na eten hier wees. Zeker, Letty. Maar dat lijkt heerlijk. Letty, ik moet jou feliciteren met die kokerij, hoor. Ik is blij, u denkt zo, dominee. Maar dit ook komt eindelijk vader toe. Hij heeft gezorgd voor jullie lekker vettere bok. Letty, dat was geen rooibok niet, hè. Dominee, dat was een wildbraad. Hoe heet die bok, broeder? Wildbraad, dominee. U hebt ons zelf zo gezegd. U hebt mij verkeerd begrepen, broeder Sarel. Ik heb gepraat van een wildbraad. Maar ziet u, het is een woord wat uit die verheven Nederland stamt. Zo kan een wildbraad enige stuk gebraden wildvlees betekenen. Een mens kan bijvoorbeeld praten van een beestbraad, of een vogelbraad, of een varkbraad, dominee. Ja, zelf zit de broeder Sarel. Zo, dat is wat die Hollanders met die woord bedoelen. Nee, wat dominee. Hier bij ons boeren is de wildbraad zo'n klein vaal bokje. Werkelijk, broeder. Ik heb nog nooit van die bok gehoord. Dat verbaast mij niet, dominee. Die wildbraad is een schaarserige bok. Min mensen kennen die bok en nog minder die naam. Ik ken altijd. Wildbraad is een vaal soort ribbok. Oh, zo. Is dit ook familie van die ribbokspee? Nou, of het wel familie is, kan ik niet zeker zijn, niet, dominee. Maar dat lijkt voor mij maar braad in. Als ik praat van die wildbraad, dan bedoel ik zo'n jong, vet, vaal ribbok. Oh, zo. Maar vanmiddag heeft ons nog een rooibok lendenstuk op tafel, nietwaar? Ja, dat is een wildboot. Dominee, als ons die geboeien vanmiddag gereel, zal het dan op het tijdstip voor die 17e van aanstaande maand. Zekerlijk. Bijna en ik het verstaan. Het lijkt wel een ingewikkelde zaak, die trouwerij, hè? Ja, zal ik jou leren. Hallo, mijn skat. Hallo, Wijnand. Je is nog net zo lieflijk als altijd, Letty. Ach, moet niet laf wees nie, Wijnand. Kom ons stap in. Dominee is hier net ons kan vanmiddag oor ons geboeie gesteld. Maar dis gaaf. Kom ons gaan sommer dadelijk, skat. Ik wil graag
En jy, Letty? Natuurlijk, Wijnand. Kom net. Maar dis mos Elsa Meyering daar nie waar, nie? Ja, ken je haar dan? Natuurlijk ken ek haar. Hallo, Wijnand. Hallo. Is dit niet toeval, nie? Dis eeuwen dat ons elkaar laat gezien Dit het. is ja. En nou staan jij op trouwen. Maar het is gaaf om jou weer te zien. Sê my, jy is nog nie getrouwd nie, né? Ach nee, wat? Ik heb nog niet meegeboeien in verkeer, nie. Daar kom jouw pa aan, Wijnand. Dit lyk of jy ouba's nog in 'n slegte bui is. Hy ry altyd so vinnig as hy kwaad is. Is jy dan kwaad? Ja, hy is baie omgetrap. Ek kom ons vanoggend op 'n plek af waar iemand gister een van ons rooibokke geskiet het. Hy is nou so briesend soos 'n leeu. Jy weet hoe my pa oor ons bokke voel, hè? Ja, dominee. Ik zei tegen mijn buurman, Abel Potgieter, ons we daarom een plan maken met jou zaak. Dan praat van die duivel, hier komen Abel nou aangejaagd. Dag buurman. Dag broeder. Goedemiddag, broeder Abel. Dag buurman. Hoe gaat het, broeder? Nee, dominee, dat gaat maar zoals dat met een gekrakte, sterfelijke riet gaan. Wat op zijn oude dag bij je afdraaien begint afgroeien. Hard werken, windgeld, baie kommer. Jug in die winter en roos in die zomer. Ach, het is jammer om dit te horen, broeder. Maar hoe lijkt je dan vandaag zo haastig, buurman? Dag, daar is daar maar baie zondes in hierdie ou wêreld. En hierdie trouwery is ook net een kwelling dat jeugd is. Nieuwe rokken, trouwpersinten en spietsmakerij bij die bruiloft. Dan boonop alles nog hierdie verplanne boksteelerij. Ik moet liever niet daaraan doen. Net nou praat ik met jou. Nou, kom, stap maar in je huis, dan gezellig ons lekker. Of nee, wacht. Ons gaan liever naar die achterstoep, dat is daar koeler. Nou, goed, broeder. En daar is niks daar voor haar handen verkeerd. Zij kook uitstekend. Dominee, het buurman. Dank u. Vanmiddag heeft hij voor ons een heerlijke eten opgezet. Een heerlijke eten. Prachtig voorbereid. Groente en toekos en oorvloed en daarbij aan wildbraad voor. Wildbraad, hè? Ja, broeder. Het is toch eindelijk zonde om zoveel waarde te hechten aan wat jouw buik verteert. Hoe lijkt het, Abel? Kan je niet gerust jouw beetje roken? Het dominee en ik roken. Ja, dat ik mag nooit samen die knieën moeten. En had jij die boot zelf gestuurd, buurman, of is het gezet? Maar buurman, ik is maar al te oud om te gaan jagen. Hoe lijkt het? Zal het niet verlet die vrouw om een beetje koffie voor ons in te brengen? Nee, wacht maar, sta maar die koffie, buurman. Ons ouders gaat eerst door ik Ach, zo. Ja, die ouderdom vangt ons. Ik kan ook niet meer zo voorheen naar die veld lopen. Maar dominee kan daarom gerust staan in winter toen een slagje bij mij komt. Graag, broeder, graag. Ik zal nog ver stappen om zo'n lekker rooibok op tafel te hebben, hoor. Wow, die rooibok procent krijgt daar. Letty! Letty! Ja, pa. Breng een beetje koffie mee, kind. Dominee, als het vanmiddag daarom dominee zijn rust gruwelooslijk versteurt. Als je een beetje wil gaan lijnen uit ons daar koffie gedronken hebt, kan hij gerust maar gaan. Ja, zo'n middagslaapje is heerlijk. Maar ik heb in die laatste tijd zoveel kwellings dat ik liever niet ga lijden. Want dan leg ik mij net aan erger aan die verdorvenheden van die mensdom. Maar, broeder, ik zou denken dat het eerder mijn taak is om te stoppen voor die zondes van anderen. Hulle zonde stuur ik mij maar min doen. Ik denk aan die zonde en ergernis wat hulle mij aandoen. Buurman, heb jij al een trekseltje willen uitproberen voor die gal wat die meurige schone mens aanbrengt? Buurman, mij gallen mij meer is goed, dat is niks mee verzondigd. Maar die ongeluk is dat daar altijd iets voorkomt wat mij kwelt. Vanmorgen kreeg ik ons weer die binnengoed van een van mijn rooibokken wat iemand gesteel heeft. Dat is baie jammer. Ik wonder, o buurman, of ons niet aanstaande week met jouw motorkar kan dorp toe rijden om Letty's trouwrok aan te passen.
Ek het gepraat van 'n bok, nie van 'n rok nie, buurman. Ek hoor jy praat van 'n bok, Abel. Ai, dominee. Die laaste bok wat ek geskiet het was sommer 'n lekker skoot. Op sy regterkloutjie in en by sy linkeroor uit. Jy sien, hy het sy oor staan en krap. Dominee Kemmels jou grapie dit. Ja, dit staat mij voor alsof ik die verhaaltje al gehoord heb, broeder. Die bok wat op my plaas gesteel is, het die skoot deur die ribbekas gekry. Dit kon ek goed sien aan die ingewande wat uitgehaal was waar die bok geval het. Ai, reken ou Abel, dat jy dit nou kon sien. Maar dominee, van Letty geval. Karel, waar het jy jou bok eintlik gesien? Sommer op 'n hele paar plekke, Abel. Buurman, ek bedoel nie op watter plekke jy die bok geskiet nie, maar waar jy hom geskiet. O ja, ek het hom deur sy voorpoot geskiet en deur sy nek en deur sy ribbes en sy op nog 'n plek wat ek nie voor dominee kan sê. Goeie God, waar? Kon my dominee. Buurman, ek wil nie weet op watter plek van die bok jy geskiet het nie, maar op watter plek op die aarde jy hom geskiet het. O, natuurlijk het ek my ou bokkie hier op lekker laagte geskiet. Maar Sarah Plessis, van wanneer af het jy die rooibok hier op lekker laag? Nou, hoe vraag jy dan so uit, Abel? Hoekom sal ek jy uitvra as jy onskuldig is nie? En aan wat is ek skuldig? Daar is 'n rooibok op my plaats gesteel. Maar jy wil toch niet zeggen? Broeders, vanwaar die beschuldiging. Onthoud toch dat hij albei ouderlingen is. Maar hij beschuldigt mij, dominee. Broeder. Daar is 'n rooibok op my plaats geskiet. Ja, broeder Abel. Al is het ook waar dat broeder Sarel een rooibok op uw plaats geschiet is, dan is het geen reden om zo vergram daarover te doen. U gunt toch die een oude bokkie aan broeder Sarel? O nee, hy kwam, o nee. Gee is een ding. Maar dit is 'n ander zaak as 'n man vir hom kan verbeel. Laat hy kan my wild hier onder my eie oë uitsteel. Hou jy aan, my eie plaats en die hele wêreld om my is vol wild. En hoekom sal ek juist op my buurman se plaas 'n bokkie gaan plat trek as ek jou wil hê? Trek terug, man, Abel. Broeder, u beschuldigt die buurman van een ernstige misdaad in die oog van die wet. En de slechts gissings, die heeft geen grond. Wat? Geen grond nie. En ek dreig nie met die wet nie. En ek praat ook nie van die wet. Dis my wild en dis ek wat dreig. In my huis. Ach, broeder, stop. Doe maar, dominee. Ek sal skik. Sal terugtrek. Maar laat hom bewys. Dis mooi. Ek wil daardie ribbetjie van die bok wat jy geskiet het sien af, Sarel. Ek wil sien of daar 'n koel deur gegaan het of te nie. Dis billig, broeder Sarel. Goed. Letty. Letty. Ja, pa, ik breng nou die koffie. Ah, koffie. Nou, hoe lyk het, buurman? Sal ons nie eens 'n koppie koffie saam drink? Nee, vragtie, ek wil daardie ribbetjie sien. Letty? Letty? Ja, oom Abel? Ek wil daardie ribbetjie sien. Ribbetje, die rooiboksen. Ja, die rooibok se ribbetjie. Goed, oom Abel, ik breng hem nou. Ik loop van die pot daar. Ja. En nou sal ek vir julle wys hoeveel boontjies self hy. Goed. Ek is nie bang nie. Nou zal ons die saakie kan skik. Hier is het, oom Abel. Maar dat is toch niet voor die spek. Toe, sien jy die koelgat? Dominee, ek kan eet sweer as dit nie verbode was nie. Dat hierdie ribbetjies behoort aan die binnegoed van die bok wat op my plaas lê. Letty, vat die vlees maar kom buistoek het. Ja, pa. Hoe lyk dit nou? Strei jy nog, Sarel? Dis daarom nou snaaks, buurman, dat ek my bok die skoot moet gee, net soos die een wat hulle hier op jou grond gesteel het. Jy weet, daar die rooibok wat ek geskiet het. Het was so ver dat ek soms so op die skynsel moes afkorn. Dis nie van slechtigheid dat ek so swak skoot geskiet het. Maar luister nou mooi, dominee. Dan vertel ek precies vir julle hoe ek die bok geskiet het. Die verrampel nog. Broeder Abel. Dat ek nou vir julle mooi vertel, dominee. Ek het daar die rooibok voor in die plaas aan die voet van die masale rand geskiet. Ek was op soek na 'n ribbok. Loop so op 'n lysie. En ek kyk op. En ek kyk af. Sien ek daar ver onder die 3 rooibokke gewaag. Daar, dominee, kort op 500 tree. En toe bekruip jy, broeder? Nee, dominee, daar was die kans voor. Toe ek hulle sien, toe staan hulle vir my so en kyk. Al 3 ramme. Oortjies staan sommer so regop. Ore lê uit. Jy weet mos, Abel, hoe stuur die bokke is waar hulle al omtrent uitgeskiet is.
Ja, as jy sien moet jy skiet. Nou ja, toe ek hulle sien, ruk ek net waar ek staan. Ruk die veiligheidsknipie oor en ek soek die rooibok voor my kor. Die versierbroeders slaan op. Nee, dominee, daar was geen kans vir versier nie. Bokke wil net hardloop en ek stel toe maar. 3,5 voet het ek geskat. Jy weet, Abel, my mouser skiet daar reeds 'n bietjie hoog. Sit toe die silverkorrel op die rooi vlekkie in die bosse onderkant my. En ek lig my roer, na skatting 3,5 voet. Dag, dit was 'n moeilike skoot. Dit het alles net 'n oogwink geduur, dominee. En ek brand mos. En dit was raak. Toe ek opkyk, sien ek net takke waai en die rooi skynsel is weg in die bos. Ek dog het was mis, maar moenie glo nie. My bywoner ou Doorspitasie was by my. Hy het oë soos 'n lammervanger. En die ou skreeu net, raak skoot, raak skoot. Ek het eers sien swik. En die ou is daar af teen die skynste soos 'n ribbok self. En ek agterna. Dit was 'n fyn skoot vir 'n man van jou jare, Sarel. Pragtig. Ons 3 moet daar weer 'n slaggie gaan jag, broeder Sarel. En jy sê ou Doors was daar by en hy is jou getuig. Ja, Doors is my getuig. Dag, as ek jou nou regtig fout beskuldig. En dit terwyl ons kinders op trou staan. Kyk, ek sal jou glo. Maar laat Doors nou kom en die storie self ook vir my vertel. Nou goed, ek sal hom gaan roep. Nee, wag. Laat ons liewer self saam oorstap na Doors se huis. Nou ja, stap maar aan, ek gaan net my baadjie neer. Mag, Piet. Ek het nie gedink ek sal hom raak skiet nie. Ek wonder wat 'n soort voël dit is. Ons plaas is net hier agter Masala Ram. Is dit? Nou, miskien kan ons môre 'n bietjie oorgaan, né? Ja, Dit sal heerlik gaan swem in sy damme, die heerlike lieflike groot dam om in te swem. is jy nog so lief geswem? Ja, het julle nie hier 'n dam nie? Nou, ons agter die liefde hier. Ja, dis reg, ons kan daar gerus gaan wys. Hier vandaan kry mens 'n pragtige uitsig. Ja, dit Daar kom iemand te perd aan. Ek wonder wie dit is. dit lyk vir my of dit die konstabel kan wees. O, verskoon my, ek het my sakte vergeet. Hoewel ek sien nie om nie. Nou is ons toch alleen. Kom sit hier so ons vat. Jy is daar dan mooi. Dit is heerlik. Nie die stoel nie, maar dat jy so dink. Nee, Wynand, jy kan my nou nie weer stoel nie. Dit is helder oordag. Jy het dus nie van gedagte verander nie. Hoe kon ek van gedagte verander? Dan jy ook kom het gebeur. Dis daarom dat ek met Sieraad gekom het en nie saam met vader in die kar nie. Gaan jy met Sieraad ook reis, ons gaan terug. Dat is my plan. Kom ons gaan sommer nou die dominee opsoek, skat. Dit word laat. Wynand, die dominee het al baie mense getrou en daarna na hulle huise gegaan om vrede te maak. Maar waarom sê jy dit? Hoe baie mense het al omgedraai as hulle gebooi en moes opgee. Moontlik. Maar jy wil nie omdraai nie, Letty? Nie ek nie, maar jy, Wynand. Wat in vaders naam bedoel jy nou? Ek weet nie. Miskien voel jy net 'n verpligting teenoor my. Terwyl jy en Elsa... Elsa? Wat in hemelsnaam is verkeerd met jou, Letty? Daarom dat jy al die hele middag so afgetrokken is. Jaloers natuurlijk. Oh, en jylle is geen salf te smeer nie. Wynand. Dat is er ook mee. Een broeksurfer. Ja. Net een paar steekjes. Een dopje, dan ga je weer zo goed dus.
Wie komt nou daar aan? Dus maar dat is met meneer Saarlen. Oom Abel. En in dominee. Ja, ik zie eerst mijn broek met aan. Het plek, hè. Dag, Doel. Dag, broeder Betaal. Dag, maar. Ja, dag hoor, We gaan hebben hem elkaar al gezien, net. Zet maar zo lang, Oom Abel. Ik ga net voor die dominee toelaten. Ja, dank u. Nou zal ons story nou verder gaan. Nou zal het goed. Hier, hey, Doel. Doe maar, doe maar. Daar. En, meneer... Zet jij maar door, even zonder stap. Nou ja, goed. Ja, dominee. Ik is baie blij om dominee hier te zien en levende welstand. Doort, ik wil een beetje vragen naar daar in Rooibok. Maar Oom Abel, hier man dan een beetje kans om naar die dominee zijn welstand te vernemen. Dank u, broeder. En dan nog met Oom Abel zelf, hoe staan die leven daar? Goed. Doort. Buurman wil horen van daar in Rooibok. Daar in Rooibok. Waar in Rooibok? Doort, man. Ik hoor mooi jullie het gisteren aan Rooibok gezien. Hoe zeg? Ik word me zo bekrankelijk hard horen van die vergangen tijd, Oom Abel. En als ik zit, dan is het nog erger. Ik zou maar zo staan luisteren. Dan praat ik ook gemakkelijker. Ik heb nog die eerste staanraad van Tambrechi vervuren gekregen. Doort, man. Ik hoor mooi jullie het gisteren aan Rooibok gezien. Wie zegt zo? Toch niet die polisman niet? Nee, Doort. Ik het voor Abel gezegd, man. Hè? Jij? En nou? En nou wil ik weten waar jullie daar in Rooibok gezien hebben. Waar? Dit is nou precies wat broeder Abel wil weten. Maar hij doet me. Hoe kan ik dat nou zeggen? Ik meen, hoe kan ik dat zeggen? Doe me niet weer. Mijn oor is zo bekrankelijk slecht in die laatste tijd. Lap man, de oor is goed. Natuurlijk is mijn oor goed. Maar geef mij nou net kans om klaar te vertellen. Mijn oor is net slecht om koers te zien. Weet u hem, als ik om een cirkelbos gestapt heb, is ik mijn koers schoon kwijt en is ik glad verdwaald. En nou weet je glad niet waar jullie daar in bok gezien hebben. Oh nee, Oom Abel, ik weet waar we daar in bok gezien hebben. Ik ken daar die eenste bok. Ik zal daar die plek, zo ik zei, misschien zo binnen een mijl kan betuigen. Nou toe betuigen. Dit was, Betuigen, kerel, betuigen. ja, Oom Abel, het is bitter om aan jullie verdwaalziekte te lijden. Nou, die andere dag weer, toen ik naar daar die oude zwartbond kalfje van mij gaan zoeken. Toen moest ik nou daar... Doors, man. Doors, vertel nou voor Abel van daar die bok, broeder Versace. Daar die bok wat jullie gisteren geschiet hebben. Daar die rooibok. Wat ons bij Masala Rand geschiet heeft. Ja, dat was gisteren. Hoe zeg ik nou? Of was het nou eergisteren? Doors, zie je daar die verbrande hoenders daar wegjagen? Karel, hoe leek het met jij daar voor hier achter mij? Hoe zal het nou voorstellen? Of betuigen? Nee, krachtig door meneer, ik heb hier met overal kut te doen. Ik heb niet voor niet in die oude samen met Karel gaan schieten. Ik ken zijn strekken. Ik wil met Doors onder 4 uur praten, anders stopt het niet. Broeder, die verzoek is ongewoon, maar niet onbillijk niet.
Wat zei u, broeder Sarel? Nou ja, terwille van die lieve predikie, kantoor zomaar onder 4 uur vertel van die bok wat ik bij die Masala rand geschiet. Nou ja, goed, stap dan maar in, oma. Laat ons maar hier zitten gezellig, broeder Sarel. George? Onthou, vertel die waarheid. Ik zal, leraar, zover het mogelijk zijn. Hoe lijkt het met de snapzeeuwen, maar? Dat is bijna goed voor die meer. Daar is niks verkeerd met mij meer. Ik heb geen meer. Al wat ik wil weten is wie het mij bok geschiet. Water. Maar zeg mij, hoe is u om alle vandaag zo uitvragen omtrent de bokschieterij? Het lijkt me eindelijk op om Abelieren verklagen het wil komen doen zijn onbevlekkeloze karakter. Daar is gisteren een bok op mijn plaats geschiet. Nou, zet maar daar op de stoel, man. Maar hoe kom zoek om Abel die bok hier bij onze buren? Dat lijkt voor mij zo naar een zaak van kennis, van eer. Kom nou door. Ik wil niet jouw eer beklassen. Nee, ik vraag maar net. Nee, wacht nou om Abel. Ik neem oom dat ook niet kwalijk laat oom kon vragen. Daar is deesdae zo baie van die vooraanstaande mensen wat zo nou en dan een bokkie klink zien. Nee, wacht oom Abel. Ik bedoel maar net dat ik oom Abel niet kwalijk neem laat oom hier komt uitvragen. Ja, nee, door. Een mens moet maar uitvragen. Partijkeer komt die onschuld uit. Een partijkeer vang je die schuldige. Ah ja, die onschuldige moet kans krijgen om te bewijzen dat zij handel en wandel onbevlekloos is voor oom Abel zijn mes. Hier is het. Maar dat is met mijn mes, zie. Goed, zo. Dan is dat jouw mes. Ja, nee, dat is niet mijn mes, zie niet. Dat is jullie mes bij die bok opgedaan. Maar zeg nog wel, Sarel, moet niet met daar staan en vergeet niet. Jullie hebben daar die bok geschiet. Nee, wacht, hij kon nee, oom. 2 man schiet niet een bok, nee. Ik heb jullie twee nou. Jullie leenaars, jullie vulkschieters, jullie domkoppen. Oom Abel. Precies. Om nog jullie mes daar te laten. Oom Abel moet mij toch maar vergeven. Het is de eerste keer dat ik mijn mes bij een bok laat leggen. Dat is nogal een gedeelde bok. Wie je daar die bok geschiet, jij? George nou maar net wat langs afvragen. Hoe lijkt het? Zal dominee niet een beetje binnenkant toe stappen en net kijken hoe het vaart? Nou goed, broeder. Het is nogal vrij donker hier. Zo, zei ja of nee? Ja, of meer. Jouw ellendeling. Is je besimpeld of is je bevoeterd? Verstaan je niet wat ik vraag, niet? Ja, Nou, waarom antwoord je niet? ik wil niet. Wat is hier gaande, broeder? Dominee, hulle het my bok geskiet. Ek het hom betrap. Hy het sy knipmes daar vergeet en het nou geëen. Dit alleen van daardie bok daar by my salerand. Leraar, nee, dat is niet een licht niet, leraar. Het is jouw mes, hoor. Ja, En u hebt het bij die oorskot van die bok gevind. Ja, dat het by die bok se pens geleg. Maar was geen oorskot. Die ganske bok was weg. Ach, hoe droevig. ja, dominee. Het is prachtig terug. Dat 2 uilskutsen ons mes bij die schietbok laten leggen. Ja, het is niet mooi. Ja, buurman, hoe zal ik zeggen? Je hebt ons nou rechtig vastgetrekt. Maar kom ons stap naar die opstal en ons gedrinken een kopje koffie. Ik wil geen jouw kopje, niet. Hoe kom je met rooibok geskiet? En dan laat je nog jouw mes daar weg. Ach, broeder. Kom, dominee, laat het maar nog.
So ja. Waar is oom Abel nou? Ek is nie vir hom bang nie. Ek het nie 'n bang haar op my kop nie. Ek het geweet as jy verbrande kat. Ou kat kan my nie bang maak nie. Ja, die horings van nog 'n ou bokkie wat ek omgekap het. Asseblief, oom Abel. Ek sal dit nooit weer doen nie. Brandbok. Nee. Dit is hier hekse brandwijn wat so goed was. Weet kan gaan. Moet die muziek gaan maken. Breng die krommels aan. Weer terug aan de bokkeloze man. Breng die onkelijn, breng die trot aan wijn. Wie is dan om als die verse verdwijnt? Ja, die mooiste wals voor mij. Zang een lied uit harte blij. Zang van liefde ook voor mij. Stil die mooiste lied voor mij. Ai, Letty, dat was prachtig. Maar zeg mij, zou jij en Wijnand dan niet vandaag gaan geboeien of je niet? Nee, oom Doos. Ons sou dit gedoen het. Maar, ag oom Doos, alles het vanmiddag verkeerd gegaan. My kind, jy het hier voor my groot geword, van jy nog sommer so 'n ou babetjie was. Vandag is jy 'n heerlike blom, wat haar blomblaartjies uitstrek om te geniet wat die Skepper jou bied. En hy bied so baie. Neem dit net. En met 'n man soos Wijnand kan die lewe als wonderlike ding. O, oom Doos. My kind, 'n ou man wil jou vandag gelukkig. En hy wil hoop en vertrou dat jy jouself en jou gedagtes altyd so rein sal hou as wat hulle vandag is. Dankie, oom Doos. En nou my kind, sing eers weer daardie dingetjie van die liefde vir my. Breng die liefde weer, breng die boodskap weer. O, skenk weer sy liefde aan my. En laat die bokjes snappen, het kan te geleid. Het is jij en hij, het is nu op een rij. En ons jacht hart is blij. Het is jij en hij, het is hij en zij. En laat die bokjes snappen, het doet leed. Het is jij en hij, het is hij en zij. En ons jacht hart is blij.
laat je mij nou schrik. Goedemiddag, meneer Versace. Goedemiddag, ja. Ik sta niet leven nog. Nee, man, tamelijk, dat klaar niet om te helpen, nee. Kom daarom zo, zit hier in leven, maar kom zit, man, kom zit hier, dat is stil. En jij hebt zeker hierheen gekomen om te komen kijken naar die kaffers te past, hè? Wel, om die waarheid te zeggen, zoek ik naar Abel Potgieter. Abel? Ja, ik was bij zijn plaats aan, maar let ik zeggen dat hij hier op lekker lacht is. Oom Abel? Maar wat heeft hij dan in die wet gezondig? Wel, goed Oosthuizen heeft klachten ingediend omtrent de bok. En ik wil dadelijk onderzoek aanstellen. Ja, natuurlijk. Maar kijk, heb je niet lust voor een kopje koffie niet? Ik zal gewoon gaan kijken hoe staan zaken in je huis. Ja, dan geht het zo lekker van. Oh, je die zo lang vast. Ik zal zo een rukje weer toe. Daarop plezier. En ik zei voor jou, jij is niks anders als een oude fariseer gezicht wil schudden. Wacht net een beetje tot jij weer per ongeluk als kerkraad gekies wordt. Broeder, alsjeblieft. Dan zal ik in die middel van die dienst voor die ganske gemeente opstaan en openlijk zeggen wat jij hier in die geheim staan en doet. Ik heb gezegd. Wacht een beetje, Abel Potgieter. Ik heb ook iets te zeggen. Ik morgen mijn paard opzalen bij elkeen van de buren aanrijden. En hulle vertel van jouw dingen. Ik zal voor hulle vertellen hoe jij van het leven daar uit die kolonie uit met een kommetjeswielwaantje hier kon smozen. Hoe jij onder die doornbomen daar zo'n sukkelaar uitgespannen. Wat plekje wat mij oorle vader uit verkeerde goedheid aan jou afgestaan. Maar Sarah, luister. Ik zal voor hulle vertellen dat je niks als jou in je rugvel bezit. Voor Sarah jou weer aan jou die jaar wordt gekeerd. Omdat ik er niet wil hebben. Sarah, man, luister, man. Door. Jij komt ook altijd plat. Ja, man. Daar is een policeman. Policeman? Ja, een policeman. Abel, en jij toch in die politie laat weten van de Harry Bok wat op jouw plaats geschiet is niet. Ik? Zou ik bij die politie gaan klaar worden? Wel, nog nooit niet, Sarah. Wat is het dan van die politie door? Hij komt zeker naar die Kalverse pastonatie. Ja, zo dacht ik ook altijd met me. Ik heb een beetje uitgevraagd en hij zei, kom eens zo kwam Abel. Een constabel achter mij aan. Ja, dat is gewoon soms zo'n klein wildzaakje zien. Maar ik heb toch gedacht, ik moet maar liever hier naar de Komler en een beetje... Luchtig, hoor. Ja, zien, dat is gewoon vergangen septembermaand, zien, die dan gebeurt. Toen denk ik, ons moet hier een beetje schafuitraad doen. Buurman, ons zal moeten samenstaan vandaag. Ja, maar wat kan ons samen, broeder? Maar kijk, ons moet die zaak mooi bespreken. Laat ons... Nou zelfs voor die constabel. Man, ik is nou baie jammer, man. Maar ik kan niet die koffieblik opkrijgen. Nou, zoals ik aan koffie krijg. Doe maar om, Doos. Ik heb zelf een beetje achter. Je was van mij, ja. Nou, kijk, ik denk als je daar nou naar die opstaanse kant toe loopt, tegen je om Abel nou daar krijgt. Nou, wat voor dan niet. Ik zal zo lang jouw paard gaan afzalen, hoor. Dank je. Wat is het, hè? Tot ziens. Dat ding is zwaar. Dat is de zwaarste zaal wat ik nog gedraaid. Ik wonder wat hij hierin is. Ja, is niks. Het is dan niet zwaar hierin. Goed zien. Wat? Kijk zoals het hier aan.
domkrag. So die polisman het die ding gebruik om sy pers mee op te lig. Maar is 'n motordomkraggie. En die ding het vere ook. Die eerste domkrag wat ek sien wat vere het. Maar dis mos Koranvere die. Koran. Daardie ding is 50 pond boete. Wou ek sien. Hier is die hele Koran hier binne. 50. Die ding gou weg wat voor iemand kom. Die huis gaan weg. Vra net wat jy wil, Pieterse. Maar jy vra my niks oor my eie wild nie. As ek so af en toe een van my bokke uit die wildkamp na die vleispot toe jag, het julle daaroor niks te sê nie, verstaan jy? Ja, juiste man. As julle daaroor wil Peter, sal ek met ons parlementslid gaan praat. Net so. Maar waarvoor die dreigemente? Versant Pieterse sê mos hy hier oor daar die bok van Koot Oosthuizen nie waar nie? Oor 'n bok wat Koot Oosthuizen beweer is geskiet. Wat hy beweer, dominee. Natuurlijk, nou begryp ek. Dis net 'n bewering. Dat is. Hoe lijkt het mij dat nou de feit? Ach, beskuldig jy my? Het beskuldigt niemand nie. De klachte is echter ingediend dat daar een rooi bok op die plaats van meneer Oosthuizen geskiet is. Op die, ja, wacht, ik wil het net zien. Die 13 september. 2 personen vermoord zou die misdaad gepleegd hebben. Een verklaring is in die boek van een ooggetuige ontvangen. En beweer jy nou dat is ek? U ry 'n kar en die verklaring in ons besit meld dat die oortreders dieselfde soort motor gebruik as u. 'n domkrag is by die skietplek agtergelaat. Ja, dit is nodig dat u sekere vrae beantwoord om uself buite verdenking te plaas. Dit is al, broeder Abel. Ons moet ons buiten verdenking stel. Oh? Ja. Ek dink dominee wil liever loop voor die uitvraery begin. Net dominee. Nee, glad niet, broeder. Plaks. Nou ja, waar was ons? Wacht, kerel, wacht man. Hier is 'n ernstige kwestie. Ek en dominee sal eers 'n bietjie uitstap, Pieterse, sodat ek met dominee kan raadpleeg. Wel, als het moet. Maar waarom dan? Wat praat je zo bij, Pieterse? Laat hulle gaan, man. Dat is 'n ernstige zaak hier. Want dominee is 'n man van groot geleerdheid. En naast de procureur is hy die beste man om te raadplegen. En ek wil raad hê. Want ek sal vir jou prosedeer, Pieterse, as jy vandag oor jou regte draf. Nou goed. Kom, dominee. Ik kan jou geen raad geven, broeder Abel. Ik ken niet die wetten niet. Ek wil nie raad hê nie, dominee. Ek wil net die kans hê om te praat. Nou, wat zal ons doen? Ons is vast. En wat ek eintlik wou sê, dominee. Ek sal alleen terugstap. En dominee moet wegbly totdat die uitvraery klaar is. Ek sal dit behartig. Maar hoekom mag ik niet bij wees, nie, broeder Abel? Ek wil nou nie sê dominee kan nie lieg nie. Maar al kan dominee ook, dan behoort dominee dit nie te doen. En ek sê vir dominee, ons sal kort by lieg moet omdraai as ons vandag wil loskom. Ek is reg vir hulle. Ek stap nou alleen join toe. Nou goed, als u dit zo wil hebben, broeder. Ja, nee, Pieterse, ik zei voor jou dat het haar jaar daar maar lekker geweest was. Ja. Oh, hier is meneer Potgieter. Nou, is u gereed? Maar waar is dominee dan? Oh, hy het 'n eentjie gaan wandel. Nou ja, ik denk ik ga maar samen met hem stappen. Is dit nou weer een nieuwe plan? Heb je enige bezwaar daartegen, Pieterse? Nee, ik wonder maar net. Nou kry ek klaar met wonder, kerel, en vra vir my uit. Nou, Pieterse, kijk, maak je maar thuis. Als je mij nodig hebt, dan kan je maar net schreeuwen. Ik ga samen met dominee staan. Dank u, meneer President. U hoeft natuurlijk geen vragen te beantwoorden als u niet wil, niet. Vra, Pieterse. Het u op die 13 september reeds die kaart bezit wat u nou heeft? Ja, contant betaal. Is u bereid om te zeggen waar u die middag van die 13e was? Is ek 'n pennelekker wat op die boekie en kalender leef? Hoe die Joos moet ek weet waar ek op die 13 September of November of wat ook was?
Geen inligting op die vraag nie. As jy dit geen inligting noem nie, het jy geen verstand nie. Is u bereid om te sê dat u die opgenoemde datum geen oortreding van die wildordonnansie begaan het nie? So 'n vermetele vraag antwoord ek. Geen inligting nie. 'n domkrag is op die pad agtergelaat by die vliegveld. Hoe kom u sonder die domkrag klaar, meneer Bos? Geen inligting. Hy jy nou klaar gevra, Pieter? Wel, ja. As u niks wil sê om myself te verontskuldig nie, help dit toch immers nie om verder te praat. Nou goed. Dan kan Sarah nou maar weer kom. Karel! Wil dominee nie 'n bietjie gaan rus nie? Ons sal u roep as dit tyd is vir koffie. Dankie, Pieter. Ek voel effens gesteur deur die gebeurtenisse. Ek sal graag 'n bietjie wil gaan lê. Karel, kom hier, man. Hierdie vent wil glo ry. Het lijkt mij, ik zal maar moeten aangaan met die klag. Daar is bepaald geen reden om dit te staken. Buurman. Moet maak dat ek hier padje. Anders pleeg ek net nou hier zo onbesonne daad. Sit, Pieter, sit. Meneer Potgieter kon mij ongelukkig geen inlichting geven. Ik vrees ik zal maar moeten aangaan met die klag. Moet nou niet zo haastig wees nie, man. Wat is dit wat jy van my ou buurman wil weet? Ik wil weten waar meneer Potgieter die middag van die 13e september was. Dis vir jou 'n kaskasasievraag daarin, hè? Nee, man. Ons boere spook ons nie met datums nie, man. Nou ja, best moontlik was my ou buurman daardie dag hier by my geweest. Was meneer Potgieter hier of was u samen met hem uit vermoord? Nee, man. Ek ry mos met die verre kant. Of hy nou op daardie bepaalde datum hier was, daarvoor kan ek nou nie sweer. Maar hy was een woensdag in die middel van September hier. Een woensdag? Ja. Zo. Maar hoe onthou u dan dat het een woensdag was, meneer? Hoe ik onthou? Met mijn kop natuurlijk. Je weet, Pieter, ik heb een verbazende geheugen, man. Ja? Ja, natuurlijk. Kijk, woensdag is postdag. En mijn oude buurman heeft die dag die post voor mij samengebracht. Zo. Dan heeft meneer Potgieter op daardie dag vermoord oor Oosthuizense plaats gereden. Nee. Ach, excuus toch, man. Mijn ogen hier is ook zo strak, het laat mij zo niet steek. Buurman heeft die dag niet die post voor mij gebracht. Hij heeft zomaar komen kijken. Maar hoe onthou je dan dat het een woensdag was? Hoe ik dat weet? Nou ja, maar ik onthoud het zomaar. Oh ja. Een van de specialische kinderen die dag verjaard. Zo heb ik het onthoud. En het was ook bij mijn koor op de 13e nogal. Dat is terecht, zo heb ik het onthoud, die verjaardag. Meneer Plessis, wat is kind verjaar op daardie dag? Nou, vraag jij mij. Je weet, daar is die taasjes het kinderster als die avond van die week. Nou, dan zullen we ons maar met oorstap en meneer Versatie gaan praten. Nou goed, kom. Ik wil net voor je nou zeggen. Als je niet nou dadelijk naar Letty toe gaat, dan vraag je jammer dat je zo'n zak gedragen niet. Vraag ik jou levendig af. Doe maar. Deze het praat van me, man. Maar steeds wachten van jou, man. Doe nou, ga nou. Dank je, om dus. Ja, ga nou, man. Ga nou. Hé, nou. Ongewacht. Juffer, ons zoekt naar jou. Die constabel wil voor jou een paar vragen vragen. Voor mij? Ja, meneer Versatie, dus eindelijk komt hij die verjaarsdag van een van uw kinderen. Ja, nee. Dat was niet in de vergangen maand. Nee. Die andere is allemaal geregistreerd. Dit bedoel ik niet. Nou ja, zeg dan weer. Dan zei je misschien wat je bedoelt. Ik wil weten wanneer laatst een van uw kinderen verjaardag. Dat was gisteren. Dat was Ellie. Ik heb haar een mooi present gegeven, een mooie. Doortman, die kerel wil uitvinden of om Abel hier was op een van jouw kinderen verjaardag. Zo. Dan wil jij proberen voor om Abel vast te trekken. Jij weet waarvoor ik hier is. Jij wil er zelf van waarschuwen. Ik wil nou weten wanneer meneer Potgieter hier was. Dit was op woensdag, die 13e september om 4:30 in de middag. En op enkele andere keren ook. En een van uw kinderen gaat op die 13e verjaardag. Best mogelijk. Maar om zeker te maken, je moet voor in mijn familiebijbel gaan kijken. Probeer je nou gekskeer te gaan, Nee, meneer Plessis. U has bevestigd niks wat je zei niet. Maar hoe heb ik het dan nou, Pieter? Waarom zoek jij hier een hofzaak? Ja,
Die verdankste klein snuiter. Hy wil mos hier mee kom staan en 'n hofsaak opskryf dat ek vergange Septembermaand van 'n Oosthuizen se wild geskiet het. Meneer Potgieter, as jy daardie houding inslaan, sal ek sorg dat jy aan die pen ry. Ag, so verdakste klein snuiter. Ek sal vermoor. Die gal van die man. Pieters, moet nie verkeerd wees nie man. Abel was nie. Dit kan julle in die hof bewys. Je kan mij niet bang maken. Ik was al in die koord, al had ik een onbevlekloze karakter en ik zal weer gaan op hoor. Goed, jy sal zelf die kans krijgen om te kom getuigen. Maar dan sal julle moet zweer. En jy ook, Gesatie, onthou dit. Ik zal zweren, ja. Maar niet wat jij denkt niet. Zo, nou wat zei je nog al te zeggen? Ik zal zweren. Pieter, Wacht een beetje om, Abel. Ik is op die platform. Stel je dit. Ik zal zweren dat ik jouw paard afgezaald heb. En dat ik binnen in jouw zaalzak gezeten. Wat? Wat zei je nou door? Ja. En ik zal zweren dat ik een Koran binnen in die zaalzak gekregen heb. Een Koran was zo pas geschiet was. Ja. Hij was zo pas geschiet, want die broeitje was nog feitelijk warm. Die viertjes is feitelijk nog zo gebeuren. En Pieter zegt, onthou. Daar die Koran is 50 pond boete. Zo. En daar sla jy mee aan, Pieterse. En jy ry hier rondom ons boere se wilderinne weer. Oh, buurman, wacht. Stadig. Kijk, daar komt Elsa. Elsa. Nee, toeval. Is dit recht, zeg jy? Staan beetje zo dat ik naar jou kijk. Kijk of hulle mekaar ken. Nou, Pieterse, ons zal voor jou procederen hoor. Ja. Voel daar een slecht ongekrap vandaag. Kom buurman, kom ons stap maar huis toe. En hoe is aarde dat jy hier uitgekomen? Is het nou blote, zuiver, reine toeval? Zou ik jou dan kom zoeken? Natuurlijk is het toeval. Wacht, ik zal je vertellen hoe dat ik hier uitgekomen ben. Dan kun je zelf oordelen. Ja, goed, laat ons door. Nou ja, nadat je zo schielijk verplaatsen en sommigen verdwijnen zonder om taal of scheiding na te laten. Even mij. Zo net, ik vraag. Nou ja, nadat hij weg is, heb ik me eerst uitgeschreven. Toen heb ik begin denken. En ik heb dan jullie hoofdkantoor geschreven en gevraagd wat jouw adres is. Oh, die toeval. Hoe wonderlijk dat je hier uitgekomen is. Ja, luister net beetje hoe merkwaardig hierdie toeval werkelijk was. Toen ik je antwoord met jouw adres ontvangen, toen zit ik af naar die dokter en ik vertel hem mijn spinnenweefsel is kapot en ik wil dadelijk 3 maanden ziekteverlof hebben. En nou, dokter Beijer staan het toe. Ja. Oh, gun. En toen? En toen heb ik maar mijn goedjes ingepakt en naar mijn oom gekomen die wereld hier vandaan te bestellen. En toen heb je mij vandaag hier aangelopen. Ja, en dat was toeval. Wat gaat hier aan? Kijk eens, dat heb ik al geruime tijd verloren. Oh, zo. Ja, en toen daar misverstand gekomen. Wat hou je weggeruimen? Rechter, het kop is jouw kerel, Elsa? Ja. Ik en Elsa gaan trouwen, hè? Maar dat is heerlijk, heerlijk. Als kok. Dit is nou weer een ander ding voor een nooi wat van plan is om geboeien op te geven. Wijnand wel eens ook verloofd. Oh. Ja, geluk, Kobus. En die ook, Elsa. Dank je, Wijnand. Is het niet wonderlijk, die Wijnand? En nou zal ik maar weer terug gaan huis toe, want hulle hebben mij moeten procederen. Ja. En hier zit die man nou. Wat Korano op andere mensen zijn plaats is. Strij jij nog, Pieterse? Nee, meneer Potgieter, ik strijd niet, maar u kan daarom niet betwisten dat het de eerste klas scoort was voor een revolver, niet? Hoe zei?
Hij die omvraagt die met die revolver geschiet, Pieterse. Ik moet erkennen dat ik nooit gedroomd heb dat ik zo om raad schiet. Als ik gedacht dat het zo raad weer zou, natuurlijk nooit geschiet het niet. Dat was prachtig een fijn squid, Pieterse. Maar wat nou van die klachten van jou? Wel, mijn onderzoek heeft op een ronde 0 uitgelopen. Niemand kan me enige inlichting geven. Dus zal het mij niet wel helpen om verder aan te gaan met die zaak. Nou praat je, kerel. Maar onthoud, als je verder gaat dan pars je. Dominee zijn zuster kan ofte niet. Anders had die hef in je handen. Hoe zeg? Je hebt glad niet die hef in je handen nemen, Mabel. Toen ik zo flusjes naar haar opale Korantje keek, toen zei ik voor mijzelf, dat is de voer van ongerechtig. Maar zolang als hij vooraan blijft, is hij 50 pond de voeten weg. Maar als hij het geplukt is en hij sport blijft, is hij niet eens een shilling waard. Dan is hij bewees tot niet Abel. Ja, nee, daar. Echt getuigt niet in een man waar een stukje wilkje aanbrengen. Hoe lijkt het, Pieter, zeg? Hier heb ik het aangaan en een stukje Koran het niet. Ja, meneer buurman. En wat ik wil zeggen, hoe lijkt het? Blijf jij niet vanavond oor, niet? Dan eet jij samen met ons die andere boot van die rooibok. Nee, wacht. Ik heb een beter plan. Ik ga naar die Koran. En samen die bootje van die rooibok. En we zomaar hier op die plek een vredesfeest. En wat van daar die botteltje door? Nee, wacht, Pieter. Wacht nou met jouw botteltje. En ik zeg een vredesfeest. Anders zie ik net nou dat weer net box voort.